Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van de menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond allemaal. Dag Anna, dag Magda, dag Florencia, dag Margaret Bonucci. Hoe gaat het allemaal? Dag Farida. Hoe gaat het allemaal mensen? Leuk dat jullie er weer zijn. Ik ben echt heel blij. We gaan een hele leuke show tegemoet. Ik heb leuke dingen voor jullie voorbereid. En je kan eigenlijk zelf zeggen een soort van examen vandaag. Het zal wel heel leuk zijn, want ik ga een paar vragen stellen. En ik ga een aantal van die vragen zeg maar beantwoorden samen met jullie. Maar ik verwacht wel misschien dat jullie later ook zelf tenminste reflectioneert of een beetje mediteert over de vragen die ik vandaag ga stellen aan iedereen. Alle voorgaande sessies waren stappen om tot dit punt te komen. Het is bedoeld om ons te helpen begrijpen wat echte vrijheid is en hoe we dit kunnen bereiken in principe. En dit is namelijk door fatsoenlijk te gedragen dus. Dag Shasha, hoe gaat het? Ja, goedenavond. Ja, dus we moeten dan zeg maar gaan fatsoenlijk gedragen. En ik ga vandaag bespreken wat het allemaal betekent om fatsoenlijk te gedragen. Maar je moet wel begrijpen, echte vrijheid is niet liberaal. Heel vaak zijn mensen hier een beetje, ja, hoe noem je dat? Ze begrijpen het niet helemaal dat vrijheid en liberaal twee verschillende dingen zijn. Ja, vrijheid is als vrij zijn, dus het is niet liberaal. Je kan vrijheid zien als iets dat door God zelf gegeven is door de mensen. Ja? En het is dus gebaseerd op de natuurrechten van ons allemaal. Liberaal zijn is afhankelijk van andere mensen, of instituten, of systemen die bepalen hoe je moet gedragen, zeg maar. Ja? Oh, goed, Basha. Dank je. Ja? Dus dat is dan zeg maar het verschil tussen vrijheid en liberaal. Dus liberalisme is eigenlijk afhankelijk van andere mensen, van andere instanties en van andere systemen die bepalen zeg maar hoe je moet gedragen, maar hun bepalen ook je bewegingsruimte. Ja? Het is dus een vorm van slavernij. Oké? Dus daarom, maar om vrij te zijn, we kunnen niet van de ene andere dag compleet vrij zijn. Oké? Dus er moet een bepaalde fase doorlopen. Dag Tiara, Bonucci. Ja? We moeten bepaalde fases verlopen. En het begint eigenlijk onszelf fatsoenlijk te gedragen. Ja? Dus we moeten stap voor stap die kant op. Het probleem dat we nu, zeg maar, die we nu hebben, is dat het de andere kant op gaat. Oké? En dat is niet de bedoeling. We moeten dan de vrijheid kant op. En niet bijvoorbeeld de slavernij kant op. Ja? Dus, Brown, hoe gaat het? Hoe gaat het, Shermeline? Ja? Dus wat ik eigenlijk al heb besproken was namelijk dit. Of ben je iemand die begrijpt dat er zoiets als waarheid bestaat. En dat die waarheid kan worden ontdekt. Of ben je iemand die gelooft dat er geen waarheid is. Dus waarom zou je in de eerste instantie überhaupt je druk maken? Heel veel van die mensen lopen rond. Ja? Het kernprobleem in onze situatie is namelijk dit. De menselijke situatie bedoel ik daarmee. Is namelijk dit. Mensen zijn over het algemeen nog steeds niet in staat, ja, om waarheid van onwaarheid te onderscheiden. Oké? Jessie Scharbay, goedenavond. Goedenavond Diane. We zijn met z'n velen vandaag. Leuk hoor. Ja, dit is dan geworteld in solipsisme. Dit is het woord solipsisme heb ik heel erg zeg maar uitgebreid uitgelegd al in eerdere shows.
Maar solipsisme is zeg maar dat mensen die denken dat perceptie realiteit is. Dus wat je ziet met je 5 zintuigen, wat je waarneemt met je 5 zintuigen, dat dat de waarheid is. Oké? Dus ik ga je... Wacht even. Mijn nota kwijt telefoon, mas. Ai. Oké, dus wat je moet begrijpen, dus iemand die solipsistisch is, die denkt dat alleen maar wat hij waarneemt met zijn 5 zintuigen, dat waar is. Oké? Maar het probleem is namelijk dit, en dit ga ik je eventjes uitleggen, wat een van de grootste problemen daarmee is dat je zintuigen, je kan in principe liegen. Want je hebt 3 fasen in principe om te waarnemen. De eerste is dan, je waarneemt met je zintuigen, dus je proeft, je ruikt, je luistert, je ziet ook. Dat is fase nummer 1. Vervolgens kom je op fase nummer 2. Dus je zenuwstelsel die moet die signaal sturen naar je hersenen. Dus dan is de zenuwstelsel fase nummer 2. En de derde fase en de laatste fase is het vertalen. Wanneer je hersenen die informatie krijgt, moet dat nog vertaald worden. Dat is fase nummer 3. Nou, in al deze fasen kan het verkeerd gaan. Je oog kan kapot zijn. Ja? Je papillen kunnen kapot zijn. Ja? Je zenuwstelsel in fase nummer 2 kunnen ook kapot zijn. En uiteindelijk, en dat is dan zeg maar eigenlijk het meest gevaarlijke, is dat de manier waarop je het vertaalt kan ook kapot zijn. Vele mensen hebben de derde fase, bij velen is gewoon kapot. Omdat men nog niet in staat bent om zeg maar wat men waarneemt goed te vertalen. En te zeggen van oké, dit is waar, dit is onwaar. Ja? Dus deels geheim om fatsoenlijk te gedragen. Nummer 1 is te begrijpen het verschil tussen wat echt is en niet echt is. Zodat je je gedrag aan kan, je kan je gedrag dan corrigeren daarop. Laten we het even zo zeggen. Oké? Dus ik kan persoonlijk niemand wakker maken. Vandaag is de laatste, nou het is niet helemaal waar, want we hebben nog 1 show. Maar dat wordt een speciale show. Ik ga in de komende show, dus de volgende week, ga ik een speciale gast uitnodigen. Zijn naam is Matt Landman. Ja, jullie kunnen dat gaan opzoeken op Google. En hij heeft een documentaire gemaakt, Franking Skies. En hij praat over chemtrails. Maar hij praat over ook andere dingen. Hij praat bijvoorbeeld over GMO. Hij praat ook over de huidige verhaal van de vaccin. Hij gaat ons ook een deel van zijn visie daarover geven. En ik ga hem daarmee in gesprek. En hopelijk wat ik daarmee wil bereiken is nummer 1 een overgang naar seizoen 2. Want daar ga ik dan die dingen het meest erover hebben. Maar ik ga ook meteen praten over een heel belangrijk onderwerp, vind ik zelf. Want daar heb je in Nederland en in Curaçao en ook eigenlijk alle koninklijke, zeg maar, alle eilanden en landen in het koninkrijk. Dat is dan wat we noemen dan de chemtrails. Ja, ik ga nu niet helemaal diep erin, maar ik ga het volgende week het meest erover hebben. Maar vandaag gaan we over deze serie, fatsoen is de laatste ervan. Ja? Dus al het voorgaande informatie is om jou voor te bereiden. Dat noemen ze een soort van initiëren. Zodat je dan in de vervolgseizoenen geïnformeerd kan zijn en begrijpt hoe de dynamiek is. En dan kunnen we gaan leren van ons gesprek, van de communicatie. Oké, want communicatie, we gaan niet debatteren, we gaan meer communiceren. Want in communicatie heb je te maken met wederzijds begrip en ook leren. Oké, we gaan van elkaar leren. Dat is het. Ik wil dit een punt maken waar wij in de spiritualiteit groeien en van elkaar kunnen gaan leren. Ja, dus soms is het niet eens kapot, zegt Anna. Maar de persoon wil het niet zien. Ontkenning. Ja, dat noemen ze. Anna heeft een hele mooie iets naar voren gebracht. Dat klopt. Wanneer mensen soms, zijn mensen zelfs die het wel begrijpen, maar gewoon ontkennen. Ze kunnen, of heel vaak, ze hebben een naam daarvoor. Dat is cognitieve dissonantie. Dat is iemand die iets begrijpt, maar het
de informatie is zodanig ongeloofwaardig voor hem op dat moment. Hij of zij kan niet geloven dat dit aan het gebeuren is. Ja, ook al heeft hij alle feiten op een rijtje, ook al heeft hij alles is duidelijk, nog steeds kan die persoon niet, omdat hij dan zeg maar zijn geloof zeg maar de voorkeur geeft in plaats van wat hij dan voor zich ziet. Dus dat is het probleem. Dat noemen ze dan cognitieve dissonantie. Misschien iets leuks ook zeg maar om te onderzoeken. Dus ik kan niemand wakker maken. 0, 0. Oké? Dat is ook niet mijn doel hier. Mijn doel is meer van ik geef jou informatie, zodat je dan later jezelf kan wakker maken en jezelf kan zeggen van hé, hij heeft wel een punt. Oké? Daar wil ik komen. Dat je zegt oké, laat me even over nadenken, laat me zelf gaan onderzoeken hoe het allemaal zit. Laat me niet zomaar een beslissing nemen die eigenlijk een impact heeft op jouw eigen leven, maar ook de wereld als geheel. Want we zijn één. Dat is het tweede punt die ik wil maken met fatsoenlijk zijn. Begrijpen dat we een eenheid vormen. Ja? Dus het is allemaal deel van het geheel. Ja? Dus ik kan niemand wakker maken. Iedereen beslist zelf welke weg hij inslaat in zijn zoektocht naar de waarheid. Vandaar het programma Eigen Pad. Dus het is je eigen pad. Maar, en nu komt het, want ik ga je nog iets uitleggen die best wel occult is. Oké? Je kan waarheid alleen ontdekken als je het volgende begrijpt. Bewustzijn wordt echter uitgedrukt op 3 niveaus. Dus je bewustzijn, die wordt uitgedrukt op 3 niveaus. Het zijn je gedachten, je gevoelens, wat je voelt en wat je doet, je acties. Dat is de daadwerkelijke 3-eenheid waarop ze dan de meeste religies daarover heeft. De 3-eenheid is gedachten, gevoelens en je acties. Wat je denkt, zo voel je, zo doe je. Oké? Dus dat is ook de voertuig, maar ook, zeg maar, dus dat is de voertuig om te ervaren, maar het is ook instrumenten om de waarheid te ontdekken. Ja? Wat je denkt, voelt en wat je doet. Ja? Dus dit is heel belangrijk om te begrijpen, mensen. Echt heel belangrijk. Oké? Dus angst, dit is ook het punt. Angst creëert disharmonie in de 3-eenheid. Ja? En liefde creëert weer de harmonie. Ja? Dus daarom, in een periode waar er heel veel angst wordt gezaaid, is het heel verstandig om te kijken van wat denk ik? Hoe voel ik me? En wat ben ik aan het doen? Ja? Ja, gedachten, gevoelens en wat je doet zijn de 3-eenheid. Zeg maar, de christenen praten over de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Je kan de Zoon zien als de actie. De Vader is dan de gedachte en de Heilige Geest is dan je ziel. In zekere zin is je hart, je gevoelens. Oké? Dus laten we beginnen. Ik ga mijn sheets erbij pakken. Maar ik wil dat eventjes aan jullie vertellen, want dat is eigenlijk heel belangrijk. Ik wil daarmee beginnen, want alles wat ervoor was, gaat tot een conclusie komen vandaag. Dus ik ga mijn sheets erbij pakken. Laat me even wachten hoor, want ja, dankjewel. Dus, voor degenen die hier voor het eerst zijn, dit is mijn website. Je kan mijn podcast, artikelen, media, de feed, web en mijn boek, alle informatie daar vinden over mijn werk. Ik ben wel hier op dit platform te vinden voor de live sessies. Ja, maar al het andere, zeg maar, als je dan zeg maar meer wil weten en meer informatie wil verkrijgen, je kan daarop gaan en dan kan je die ook vinden. Oké? Voordat we beginnen, ik zeg altijd niks is nieuws onder de zon. Ja? We gaan vandaag niet hebben over grammatica en spelling en dat soort dingen. Mijn presentatiestijl kan een beetje strijdlustig zijn. Mensen weten dat allemaal. Dus, maar je moet wel begrijpen dat er iets mis is en dat we dan we moeten iets gaan doen. Ja? En hopelijk met Eigen Pad wil ik informatie geven zodat je dan tenminste geïnformeerd iets gaat doen. Oké? Ja? Het is ook wel van persoonlijk karakter wat je gaat bespreken. Dus de vraag is eigenlijk van, wat ga ik doen als persoon? Wat ga jij doen als persoon?
Want het is je eigen pad die je dan gaat lopen. En er is een kruispunt. We zitten nu eigenlijk op een kruispunt in de wereld. Dag Magda, dankjewel. Ja? Dus je moet echt heel voorzichtig zijn hoe je gaat gedragen naar je derde toe. Want het verhaal van de mensheid is altijd over 3 dingen. Jouw relatie met anderen, jouw relatie met de natuur en jouw relatie met de hogere. Oké? Ik ben geen religieus persoon. Ik ga zo direct uitleggen. Maar ik ben ook geen atheïst. Dus waar ga je me zetten? Dus dan ga ik het allemaal uitleggen. Oké? Dus we moeten allemaal in staat zijn op de juiste manier te gaan handelen. Dus Anne zegt, mijn vader had een soort tegel. Denk vriendelijk, spreek vriendelijk en handel vriendelijk. Dat klopt. Dat klopt. Ja, want het spreken, ze zeggen ook, het is een hele goede, het spreken eigenlijk representeert je hart uiteindelijk. Dat klopt. Want ze hebben een gezegde in het Nederlands van, volgens mij van waar het hart vol is, spreek je, zeg maar. Dus het spreken dan representeert in principe de versie, zeg maar je hart. Dat is wat het spreken representeert. Dankjewel voor dat, Anna. Het is een hele mooie gezegde. En natuurlijk wil ik de mensen die zo zijn, wil ik dan zeg maar vragen om toch wel een beetje aandacht te besteden. Ja, kijk, we kunnen wel zo blijven doen, maar dit is wat wij vroeger deden. Ja, obviously, jullie zijn hier, dus jullie denken wel van, nou, ik wil wel toch kijken hoe we het anders kunnen doen. Oké? Maar zo'n houding is het natuurlijk, dat gaat natuurlijk niet gebeuren. Ja, het doel uiteindelijk, dit is geen religieus programma, hè? Dus het doel is eigenlijk dat jullie juist gaan handelen. Dat is het uiteindelijke doel. En vandaag heb ik gekozen voor de wereld als kaart. De wereld, dit is de laatste tarotkaart. De laatste kaart in de grote arcana. Ik heb de grote arcana ook en de kleine arcana uitgelegd. Ik kan nog niet herinneren welke sessie het was, maar ik heb het wel uitgelegd. Dus de grote arcana. Dit is de laatste kaart ervan, dus nummer 21. De nummer zelf is al heel belangrijk. Maar het is dan, zeg maar, 2 is de symbool van relatie. De relatie, ja. En 1 is obviously de symbool van eenheid. Dus eenheid creëren door de relatie die we hebben. En de relatie, net zoals ik net heb verteld, is de relatie met een ander, de relatie met de natuur en de relatie met het universum, of laten we zo zeggen het goddelijke. Ja? Dus die eenheid moet dan bereikt worden. En op het moment dat we dan fatsoenlijk gedragen, bereiken we ook die eenheid. Daarom heb ik deze kaart gekozen, deze kaart gekozen voor de show voor vandaag. Je ziet ook, die vrouw, het is geen vrouw eigenlijk. Hij heeft wel natuurlijk boobies. Oh, dat is een goede vraag. Ze zeggen, waarom gebruik ik tarot? Nou, de tarot is eigenlijk een en ik praat nu over de major arcana, dus de grote arcana. De tarot is een uiteen... hij laat je dan de fase van het individu zien. Als persoon, maar ook als collectief. Dus het is een fase in bewustzijn, in consciousness. Ja? Dus, dag Poppy. Dus daarom gebruik ik heel vaak tarotkaarten. Omdat die worden gebruikt heel vaak om fasen in je eigen bewustzijn ook te vertellen. Daarom kan je tarot ook gebruiken om soms de toekomst een soort van waarzegger instrument. Maar het is niet helemaal zoals mensen gewend zijn om over te denken. Want het heeft te maken met effecten van, zeg maar, gevolgen van hoe je bent. Dus wat je zaait, oogst je in principe. Dus de tarotkaart zegt van oké, als jij op dit niveau zit nu, dit kan je verwachten. Ja? Dus dat is dan het occulte waar ze zeggen van waar je bent, daar zal je zijn. Dat is eigenlijk wat tarotkaart jou vertelt.
Maar sommige mensen begrijpen het niet helemaal goed. En dan met zo'n plaatje kan je het heel goed uitdrukken. Dan kan je heel veel eruit halen. Oké? Dus het idee is natuurlijk hier om hier te komen, bij de wereld. De wereld als een eenheid. Ja? En dan heb je natuurlijk, als ik het eventjes mag uitleggen, dit is eigenlijk een je kan zeggen een soort van androgynie. Ja? Het is een man en een vrouw in één. Ja? Het is dan de samenkomst van de mannelijke en de vrouwelijke kracht die bij elkaar komt. Ja? Dus dit is geen vrouw. Het heeft wel een boebie, maar het heeft te maken met dat het ook een man is. Oké? En hij en zij, die is nu aan het dansen eigenlijk. Ja? En hij heeft dan 2 staafjes hier. Deze staafjes heb je gezien eerder in de tweede kaart, de tweede tarotkaart van de magier. Daar krijg je ook zo'n staafje. Je hebt natuurlijk de vier gewinden, zeg maar, de noord, zuid, et cetera. Maar je hebt ook een leeuw, de stier en de adelaar hier en de mens ook hier. Dit zijn de 4, laten we het zo noemen, de 4 dieren voor de troon van God. Als je dan openbaringen een beetje kent, dan komen deze 4 ook naar voren. Ja? Dus, en dan heb je natuurlijk die, zeg maar zo'n kransachtige iets hier. Het is eigenlijk een 0. Een 0 in het occultisme betekent eigenlijk de oneindige. Het is ook een rondje, zeg maar een cirkel. Het betekent ook oneindige. Ja? Dus we komen tot eenheid, zodat wij eigenlijk in het oneindige de macht en de kracht van het oneindige kunnen brengen hier op aarde. Maar dat moet eerst 1 worden. Nee, het heeft geen geslacht. Heel vaak als het geslacht heeft, zie je ook een piemel. In de kaart van geliefde zie je echt letterlijk een piemel. Waarbij de man en de vrouw uit elkaar zijn. Maar als het dan geen geslacht heeft, is het een androgynie. Wat de originele Adam was eerst ook. Want als we praten bijvoorbeeld over Kabbalah, dan praten ze over een wezen, Adam Kadmon. Dat was de Adam voor de Adam die wij kennen in de Bijbel. En Adam Kadmon was een androgynie. Het was vrouw en man in één. Ja? En dan toen, als je de verhalen van de Bijbel volgt, toen heeft dan God de Eva uit de rib van Adam gehaald. Ja? Hebben ze dan 2 entiteiten van gemaakt. Oké? Maar de bedoeling was altijd dat man en vrouw als één geheel zou zijn en werken. Hebben we een klein beetje erover gehad, ook afgelopen zondag in de Pika Pika Talk Show, voor degene die Papiamento begrijpen. Maar, leerbaarheid, obviously. Mensen, even kijken. Is similar when it comes to angels, to shapeshift, take form. Ja, dus de engelen die... als de Bijbel praat over engelen, dat is niet de wezens met vleugels. Dat is natuurlijk een soort van analogie, een soort van mythische vorm gekregen. Maar een engel, als je zo'n engel ziet, kan je meestal denken aan buitenaardse wezens, kan je zeggen. Wezens die van boven naar beneden komen. Daarom hebben ze vleugels, want ze komen van de hemel. Ja? Ze komen van de hemel en dan komen ze naar beneden. Dus ze hebben dan die vleugels. Dat is dan hoe mensen uiteindelijk het vertaald hebben in de vorm van verhalen. Ja? Dus, daar heb ik ook heel veel informatie daarover, over de Elohim. Maar het heeft te maken met buitenaardse wezens. Dus dat je dan een beetje begrijpt dat als de Bijbel praat over de engelen, gebruikt hij ook de woord Beneha Elohim. Dus Ben, ja, dat betekent eigenlijk zoon. Ha is meestal de, ja. En dan Elohim is heel grappig, want in Genesis wordt het uitgedrukt als God, maar Elohim is meervoud, dus het is eigenlijk goden. Oké? Dus het is aan de kinderen van de goden. Ja, het is aan de engelen. Oké? Dus dat zijn ook, en die hebben een bepaalde bewustzijnsniveau. Ja? Dus, maar ik ga deze podcast daar niet veel over praten, maar er zijn natuurlijk wel verhalen dat je dan hoort dat ze kunnen inderdaad shapeshiften en ze kunnen verschillende dingen gaan doen. Dus het is heel interessant. Maar uiteindelijk, dit is wat ik je allemaal, al die mensen, iedereen wil gaan laten begrijpen. Uiteindelijk
Wat wij willen is, we willen een mens hebben, een wezen hebben, een bewuste wezen hebben, die in eenheid, zeg maar, handelt met de natuur en met de goddelijke. Oké? Deze wezens, deze engelen, zeg maar, de wezens die we engelen noemen, die zijn daar eigenlijk geïnteresseerd. Dus in zekere zin, wat ik aan het doen ben, is iets dat ze dan heel leuk vinden. Want dit is de historie van de mensheid, keer op keer. Waar wij dan, zeg maar, op een bepaald niveau van technologie bereiken, om vervolgens weer te vallen. Keer op keer. Het lijkt op een bepaalde cyclus. Ja? Maar het idee is dat wij door leren in die cyclus. En op het moment dat we leren, ja, eruit komen beter, meer bewust. Ja? Dit is onze proces van evolutie. Bon? Dus, maar natuurlijk, een lage leerbaarheid is als je dan alles twijfelt wat ik zeg, rigide twijfels hebt en of ben je naïef of ben je goedgelovig. Heb je niks aan. Hoge leerbaarheid, gezonde twijfels en een open geest houden. Alsjeblieft. We hebben hierover gehad. Deze dingen gaan ons niet helpen. Ja? Gefinancierde wetenschap gaat ons niet helpen. Religie gaat ons niet helpen. Geld gaat ons niet helpen. En de politieke partijen gaan ons niet helpen. Dus voor links of voor rechts stemmen gaat niks veranderen. Ja? Blijf gewoon slaven van die systemen. Oké? Dus als wij deze vereisten willen, gelukkig, gezondheid, vrede, vrijheid en welvaart, moeten we bepaalde kennis hebben. Kennis om zelf, zeg maar, hetgene wat we willen te manifesteren in de wereld te brengen. Niet vergeten, vorige week hebben we, de vorige 2 weken zelf, hebben we gehad over hoe we intern onze geloofssysteem bepaalt wat we naar buiten zien. Oké? Dus omdat we gaan denken volgens die geloofssysteem, daarna ga je het voelen volgens die geloofssysteem en dan uiteindelijk ga je dan handelen volgens die geloofssysteem. Oké? Daarom is het heel gevaarlijk dat als je niet op basis van waarheid handelt, dat je dan chaos krijgt in de wereld. Want mensen denken dat wij orde hebben nu, maar het is niet zo. Het is een andere vorm van chaos. Misschien niet de chaos die je dan geportretteerd wordt, zoals in bijvoorbeeld de Hollywoodfilms. Dat je dan auto's in vlam ziet. Dat is een extreme vorm van chaos. Maar corruptie is een vorm van chaos. En door onze systemen en instrumenten is corruptie mogelijk. Dus dat is een instrument van chaos. Daarom noem ik ze ook instrumenten van chaos. Dus we hebben deze onderwerpen gesproken. We hebben besproken over waarheid, gerechtigheid, harmonie, evenwicht, orde en wederkerigheid. Dus je moet, om een fatsoenlijk persoon te zijn, moet je nummer 1 begrijpen dat waarheid objectief is. Nummer 2, goed en kwaad, uitgaande van waarheid, is natuurlijk goed en kwaad. Goed handelen en niet goed handelen. Ik zeg, het initiëren van schadelijke gedrag en niet schadelijk gedrag. Ja? Dat is in het kern, samengevat, wat moreel uiteindelijk is. Wat fatsoen uiteindelijk ook is. Ja? Dus het initiëren van schadelijk gedrag, mensen stelen, mensen dwingen, etcetera, etcetera. Dit is het initiëren van schadelijk gedrag. Deze dingen moeten we gewoon gaan vermijden. Wij moeten het niet doen. En ook niet als iemand anders ons in onze oren fluistert dat dat beter is voor onze gezamenlijke leven. Ja? Schadelijk gedrag, dwingen, stelen, dat doen we niet. Oké? Dat is per definitie immoreel. Oké? We gaan ook niet in extreme handelen. Als je een moreel fatsoenlijk persoon wil zijn, handelen we niet in extreme. Ja? We zijn altijd gebalanceerd. In wijsheid, eerst kennis zoeken, kijken in wijsheid de juiste, je kan zeggen, middelweg zoeken. Oké? We redeneren holistisch. We denken logisch, maar we hebben ons hart ook erbij. Oké? Uit liefde. Logisch denken, maar uit liefde handelen. Oké? Dus dat is ook, en we begrijpen dat we één zijn met de natuur. We begrijpen dat. Ja? Dus dat betekent pijn aan een been is pijn voor het lichaam. Oké? Dus uit die eenheid, maar die eenheid, ja, die lichaam, die moet in harmonie zijn met, laten we het even zo noemen, met het scheppingsplan.
met de totaliteit, met het universum. Want de wereld vormt deel van het universum. Ja? En wij vormen deel van de wereld. Ja? En de wereld heeft een proces. Die heeft een natuurwetten die zorgen ervoor dat de wereld netjes ons eten geeft. Ja? En als we onze eten vergiftigen, wat gebeurt er met ons? Wij zijn deel van de wereld. Wij gaan dood. Oké? Dus als we zitten gaan knoeien met de natuur, als we gaan knoeien met dingen die we niet moeten knoeien, dan gaan wij dood. Maar op het moment dat de wereld geknoeid is, dan heeft de universum ook problemen daarmee. Daarom, en jullie gaan het ook zien, beetje bij beetje, ja, beetje bij beetje ga je zien dat de andere wezens ook zichzelf gaan bemoeien met ons. Oké? Dat ga je ook zien. En ik durf het op dit moment dit te vertellen, omdat er heel veel informatie al vrij is over buitenaardse wezens. Oké? We zijn één, zegt Tiara. Dat klopt. We zijn ook één. Oké? Dus buitenaardse wezens, je gaat zien, buitenaardse wezens die gaan ook een beetje meer en meer met ons bemoeien. De regeringen hebben geen andere keuze nu om de informatie over buitenaardse wezens daar buiten te zetten nu. Dus als je een klein beetje je best doet, dan kan je zelf officiële documenten zien van bijvoorbeeld Amerika of van Engeland en al die landen. Die hebben natuurlijk heel veel dingen gecensureerd. Ze proberen zo weinig mogelijk aan het publiek, onder de mom, publiek niet in paniek, zodat het publiek niet in paniek raakt. Ja, laten ze sommige dingen natuurlijk bedekt. Maar heel veel informatie zijn eigenlijk al beschikbaar. Oké? Maar deze wezens gaan natuurlijk meer met ons bemoeien. Op het moment dat we niet begrijpen wat moreel is. En hoe is het om met elkaar te genieten. Daarom komen we ook niet zo ver in de heelal bijvoorbeeld. Ja, we zijn heel ver gekomen, maar we kunnen nog verder gaan. Oké? Maar dat gaat heel langzaam. Omdat natuurlijk, want ze gaan zeggen van ja sorry, maar als jij met dit gedrag in de universum gaat gedragen, ja, dan gaan we niet laten het gebeuren, jongen. Je kan wel alle technologie hebben van de wereld, maar het gaat nog steeds niet gebeuren. Oké, ze gaan het langzaam, gaan we heel veel dingen krijgen, maar allemaal gedruppeld. Op het moment dat je dan fatsoenlijk en moreel gedraagt, dan komen we in een mooie vaart. Oké? Hoe kan jij je best doen? Zegt, hoe je je best kan doen is nummer 1. Je begint aan jezelf te werken. Volgens mij was de volgende sheet zo. Ja, maar wat ik wil is eerst naar advertenties gaan. Ja? En dan ga ik die vraag beantwoorden. Laten we eventjes naar advertenties gaan, want er zijn een aantal dingen die eerst moeten gebeuren. We moeten ook onze sponsors blij houden. Bienvenido a su botánica El Gran Poder. Usted que necesita más informaciones sobre las piedras, aquí le tengo diferentes tipos de libros en inglés y en español. También puede conseguir con nosotros lo que son sus aceites esotéricos, perfumes, baños, B-Rogue. Tenemos una amplia variedad de lo que son velones, atributos para la santería. Todo esto y mucho más lo puede conseguir aquí en su botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad.
Oké, we zijn er weer. Dit is voor een reminder. We hebben een bonus-uitzending volgende week. We zullen Matt Landman krijgen, nogmaals. Van Franking Skies, de documentaire die hij heeft gemaakt. Ik heb hem voor elkaar gekregen om hem in de show te krijgen. Ik adviseer jullie om eventjes naar die film te kijken. Volgens mij is het gratis online te vinden. Je kan het ook gratis kijken. En je kan ook trouwens volgende week met je vragen komen. Dat is wel heel leuk. Want hij komt 1 keer in mijn show. Dus je moet echt een aantal vragen hebben om hem te vragen. We hebben de gelegenheid om van hem van alles te vragen. Hij heeft heel veel onderzocht in chemtrails, GMO, vaccin ook. Al die dingen die je dan, zeg maar, die ons nu eigenlijk, die we te maken hebben nu. Dus ik zou zeggen, ga even kijken naar zijn documentaire. En dan kom dan, zeg maar, volgende week met al je vragen. Want het gaat dan echt een leuke programma worden. Oké? Dus om terug te komen op de vraag van hoe kan jij je best doen. Nou, de eerste is natuurlijk om fatsoen te gedragen. Dus je moet begrijpen waarheid van onwaarheid. Dat is de tools die je krijgt hier op de show. Ja? Want je moet met die tools verder gaan in je leven. Op het moment dat je acties gaat ondernemen, dan moet je jezelf vragen van wat ik ga doen. Hoe gaat het met het leven? Ben ik mensen hun leven aan het doodmaken? En om dat achter te komen, moet je daadwerkelijk gaan onderzoeken soms. Ja? Bijvoorbeeld voor de mensen die andere mensen prikken. Ik noem een voorbeeld niet, want ik wil heel duidelijk zijn en heel concreet zijn. Oké? Bijvoorbeeld zusters die andere mensen prikken. Voordat je dan, zeg maar, die acties gaat doen, moet je jezelf vragen. Je moet niet denken van, oh, ik verdien mijn geld, dus daar gaat het om en iedereen maar stikken. Vergeet niet, we zijn één. Oké? Dus ik ben iets aan het doen hier. Ik ben iets aan het injecteren in iemand zijn lijf. Wat is de informatie die je krijgt? Is die informatie daadwerkelijk correct? Want je krijgt het van dezelfde bron die je vertelt die ook liegt, heel vaak. Oké? Niet eens heel vaak, altijd liegt zelfs. Oké? Van die bron krijg je die informatie en die informatie wordt dan gebracht als de officiële informatie. Dus jouw taak is om niet alleen maar van één kant die informatie te krijgen, maar ga naar die andere kant ook die informatie krijgen. Kijk naar de andere kant, alternatieve kant ook. Ja, ik ga niet zeggen dat je dan moet geloven in conspiracy theorie, maar het punt is dat er is meer informatie daarbuiten dan dat je alleen maar op televisie van de regering krijgt, bij wijze van spreken. Oké? Dus voordat je dan een actie doet, ja, denk eens na, want karma, zoals ze zeggen, is a bitch. Oké? Dus als jij iets injecteert in iemand die hem zijn leven gaat kosten laten, bij wijze van spreken, en ik zeg nu niks, hè, dus ga mijn woorden niet omdraaien. Ik zeg alleen maar, zorg ervoor wat je doet, dat je zeker bent dat wat je aan het doen bent oké is. Dat het leven van die persoon niet in gevaar brengt. Oké? Dat de vrijheid van die persoon niet in gevaar brengt. En dan, dit is een speciale bericht voor polities. Oké? Want ze gaan later orders krijgen van hogere plekken om mensen te gaan laten dwingen. Dus wil je dat deel zijn van die dingen? Ja? Is het moreel? Dat zijn dingen die je moet... Dus jij moet niet deel zijn van dit soort dingen. Oké? Ik krijg hier een Anna, volgens R en DJ hoor ik bij 2G. Verbod op toegang tot openbare evenementen, winkels, gebouwen. Dus gebrek aan fatsoen. Ja, want volgens R en DJ hoor ik bij 2G. Ja? Dus 2G is gevaccineerd en getest. Ja? En op toegang alle openbare... Dus geen toegang eigenlijk. Dus als je dan... Dat is iets dat ze nieuw eventjes voor de andere mensen duidelijk. Ze hebben, vooral in Nederland noemen ze dat 2G en 3G. Dus dan heb je dan gevaccineerd, getest en genezen. Dus als je genezen bent en je bent gevaccineerd, dat is dan 2G, 3G is dan getest. Dus ze willen dan, zeg maar, al deze dingen
brengen, ja, als voorwaarde voordat er mensen in de winkels kunnen gaan, evenementen, etc. Dus die 2G. Dus dat zegt dus gebrek aan fatsoen. Ja, vooral aan de kant van de regering, ja. Oké? Dus als er iemand anders buiten jou, ja, daarom zeg ik het hier, jij moet zorgen dat jij niet zo wordt. Oké? En waar je kan ook helpen mensen fatsoenlijk te krijgen en moreel te krijgen. Oké? Dus ik heb hier een korte uitleg van fatsoen, maar het is een korte uitleg. Het betekent te zijn en te doen wat juist is. Ja? En ik heb 6 weken over gedaan om tot dit punt te komen, om uit te leggen van dit is daadwerkelijk juist handelen. Omdat het gebaseerd is in echte waarheid. Niet de waarheid of eigenlijk die leugens die ze ons hebben verteld. En ik praat niet specifiek over de huidige situatie hoor, want dit is maar een effect van iets van immorele mensen. Wat je ziet, oorlogen en dit soort dwanggedrag van regeringen heeft puur te maken met karma. Het is een karmische proces die gaande is. Het is dan om de mensheid te laten zien dat we niet zo slim zijn dat we dachten dat we waren. Oké? Want anders waren we niet hier. Dus het probleem alleen maar is om eruit te komen, dat gaat dan nu op dit moment heel moeilijk worden. Sterker nog, ik denk zelf dat het kan komen tot een oorlog, zoals ik al eerder heb gezegd. Dus we moeten heel voorzichtig zijn. En waarvan sommige mensen zijn al hun leven aan het kwijtraken. Door verschillende redenen. Oké? Dus ik krijg hier een vraag van Tiara. The law of attraction can never be avoided. Dat klopt. The energy and the actions we give out will return one way or the other. 100%. Doesn't matter if you are from the lowest or highest class. Zelf gaat het met dit hele COVID verhaal. Ja. We maken nu chaos. We maken nu chaos mee eigenlijk. In alle vormen. Maar chaos moet gebeuren zodat er weer balans en orde. Ja, dat is helemaal waar, Tiara. Dus dit is letterlijk een karmisch verhaal. Maar vergeet niet, hè, ik heb de Great Reset besproken. Ja? De vraag is, hoe gaan we resetten? Gaan we resetten zoals hun willen dat we resetten? Of gaan we resetten in vrijheid? Ja? En om te resetten in vrijheid zijn deze punten belangrijk. De echte vrijheid, reset. Ja? Is de plek waar er is geen plek voor regeringen meer. Sterker nog, ik heb informatie en ik durf het nu eventjes te vertellen, want ik heb net verteld over de engelen. Ja? Mijn boek gaat ook heel erg hierover. Het gaat eigenlijk over hoe we een gemeenschap kunnen bouwen zonder die instanties, regering, religie en geld. Ja? Dus het is een idee die ik breng, een solution. En het is ook gebaseerd op een solution die uiteindelijk voortvloeiend is uit buitenaardse wezens. Want die andere wezens hebben geen regering voor ze, die over hun regeert. En ze hebben alle technologieën, ze kunnen overal naartoe, oké? En ze zijn gezond, oké? Dus het heeft puur te maken met de manier hoe wij omgaan met anderen, met de natuur en met het goddelijke. Dus ja, het is eigenlijk al oorlog. Tiara zegt, het is al oorlog. Klopt. Mensen denken dat we dan niet in een oorlog zitten. Het is een oorlog. Alleen maar, het is niet in die hoedanigheid gemanifesteerd op die manier. Want Israël is nu aan het huilen hoor. Heel veel mensen zeggen, ja, Israël heeft het heel goed gedaan. Dat is niet waar. Ik heb Israëlitische vrienden. Ik heb vorige keer ook gezegd, ik heb Israëlitische vrienden. Het is niet waar. Het is net als in de Tweede Wereldoorlog aan het worden. Wat je dan 2 rijen krijgt. De mensen worden in 2 gedeeld. Oké, dus heel gevaarlijk allemaal, wat er allemaal gaande is. Dus wees voorbereid en wees ook, zeg maar, op je hoede. En wees een persoon die dan moreel is. Ga niet zomaar dingen doen omdat een ander jou zegt. Ik zeg altijd, en de manier hoe ik leef, het is hoe ik leef, ja, is dat als de regering zegt ga rechts, ik ga links. Ja, want de regering is nu zo corrupt en zo bedorven, oké, dat ik heb zoiets van, het is eigenlijk een hele makkelijk instrument van waarheid geworden. Want ze spugen alleen maar leugens, ja, dus het is heel makkelijk om waarheid te krijgen.
Dus dat is een beetje mijn houding in dit hele verhaal. Maar ik heb zoiets van, ga zelf denken, voelen, harmoniseer met de natuur, met het universum, met de waarheid. Oké? Dus het is het doen van wat juist is volgens de waarheid dat alle levende wezens spirituele wezens zijn en verdienen te bestaan. Dit is het punt dat heel veel mensen niet begrijpen. Iedereen, alle levende wezens verdienen te bestaan. En dan ga ik hele gevoelige plekken ga ik dan drukken zo direct. Dit betekent geen kwaad doen aan een andere wezen. Op geen enkele manier. Ja? Geen enkele manier. Geen enkele die schepsel of aspecten van de schepping. En dan te beginnen, en dit is het belangrijkste, met de zelf. Oké? De zelf is heel belangrijk. Dus wat ik zeg is van, begin maar de ego te verwijderen. Want heel vaak denken we dat we heel veel dingen weten. Dat is niet waar. Ik leer elke dag meer. Ja? Het lijkt alsof ik heel veel weet nu, is omdat ik misschien heel veel meer boeken heb gelezen. Ik condenseer dat en ik presenteer het in eigen pad. Oké? Maar dit niveau en zelfs hoger kan iedereen halen. Dus we moeten allemaal op dit niveau, het minstens op dit niveau komen. Oké? En het betekent, je moet beginnen je ego weg te halen. De ego is de buitenkant. Ja? Je denkt dat het buitenste de echte is. Ja? Nou, de ego is niet slecht. Heel vaak denken mensen dat ego in het algemeen slecht is, maar dat is niet waar. Want de ego, die geeft je wel het gevoel van individualiteit. En dat gevoel heb je nodig. Dus daarom is het belangrijk om dingen goed uit te leggen. Dat gevoel heb je nodig om bijvoorbeeld je ervaring op aarde op dit moment, zeg maar, mee te maken. Hetzelfde als, je moet iedereen zien als een soort van een noot. Ja? Maar alle noten samen, zeg maar, de noten zijn in het algemeen individu. Ja, maar als we samen, zeg maar, akkoorden vormen en vervolgens kunnen we dan muziek maken. Er komt dan een soort van harmonie. Maar als alle tonen hetzelfde klinken, dan komt er geen harmonie. Volg je dat? Dus dat is heel belangrijk. En muziek is een hele goede instrument, letterlijk zelfs, ja, om uit te leggen hoe het universum in elkaar zit. Oké? Dus ik krijg hier een vraag. Mijn wens is dat we als mensheid dapper genoeg zijn om altijd voor het goede te kiezen. En dat is inderdaad iets dat je moet dapper zijn. Je moet dapper zijn om juist te kiezen, ook al lijkt het dat jij geen baat aan heeft. Of geen baat aan hebt. Oké? Dus we moeten we gaan kweken. Ja? Om altijd het juiste te kiezen. En het juiste kiezen betekent, precies wat ik zeg, in waarheid handelen. Ja? Dus snitchen, bij wijze van spreken, net als in de Tweede Wereldoorlog, gingen ze dan op de Joden snitchen van, oh, er is een Jood daar. Ja? Straks komen mensen die zeggen, oh, er is iemand die niet heeft gevaccineerd daar. Dat is niet juist handelen. Want dat is iemand in een positie zetten, zodat hij dan, zeg maar, zijn vrijheid kwijtraakt, bij wijze van spreken. Ja? Dus dat soort kwaliteiten zijn niet de goede kwaliteiten waarover we het hebben. De goede kwaliteiten waar men over heeft, is begrijpen dat iedereen vrij is. En absoluut vrij is. Want je wil niet dat iemand jou dwingt. Niemand anders wil dat ook niet. Oké? Dus dat zijn belangrijke dingen. Ja, er is een thin line between ego en pride. Ja, dat klopt. En dat is ook het gevaar daarvan. Want op het moment dat ego de baas wordt, dat is dan pride. En wanneer de ego zeg maar, de baas wordt, je ego mag geen baas worden. Ja? Je eigen, de hogere ikke, die moet de baas worden. Want die is direct in contact met het hogere, het goddelijke. Ja? Wat mensen dan God noemen. Ja? Het is dan eigenlijk ook je ziel. Ja? Het innerlijke van jezelf. Wanneer je je ogen, ik heb jullie dan zeg maar geleerd dat je je ogen moet dicht doen. En dan hoor je, zonder te praten, iets zeggen. En dan hoor je en praat je intern. Dat is de hogere ikke. Oké? Dus die is dan direct in contact met de vader zelf. Met de goddelijke. Dus je moet eerst die ego aan de kant zetten. Verwijder die ego. Vooral die ego die dan zeg maar een soort van de baas is van jou. Die denkt dat ik de rest was stikken. Oké?
Dat gevoel, dat soort ideeën, die moeten weg. Die moeten weg van jou. Want er plaats moet in de alchemie, in de occulte praten we ook over alchemie. In de alchemie praten ze over hitte. Zeg maar, calcilation noemen ze dat. Dat is het calcileren. Het scheiden van troep. Dus het zwarte kant van de mens. De ego. De denken van, dat moet eerst plaatsvinden. Want er gebeurt letterlijk een alchemisch proces ook in de mensen op het moment dat we dan moreel beginnen te werken. Dan krijgen we, wat ik zeg altijd tegen mijn kinderen, krijgen we onze superpowers. Oké? Onze superpowers, een van de superpowers is dat je dan meteen de waarheid kan begrijpen. En je kan meteen onderscheid gaan maken. En je kan meteen holistisch denken. Je kan niet alleen maar denken, logisch denken, maar je kan ook denken met creativiteit. Met gevoel. Ja? Met liefde. Oké, dus dat is dan zeg maar, het is een chemisch proces. Daarom noemen ze het ook de alchemie. Oké, maar waar je naartoe moet gaan is dat je niet moet gaan geloven in fantasie. Dat Jezus komt om ons uit dit probleem halen, dat is fantasie. Dus ik probeer nu, vandaag is de voorlaatste show, zo duidelijk mogelijk te zijn. Dit is niet hoe men denkt dat de openbaringen in de Bijbel, wat er nu aan de gaande is. Als je niks doet, gaan we belandelen. Net als in de Tweede Wereldoorlog. Oké? Mensen willen dat niet weten en dat niet inzien. Maar als jij niks doet, en als je dan meedoet aan dit zeg maar, programma, dan komen we daar weer. Oké? Dus het idee is dat begrijpen dat iedereen, ja, hun rechten hebben. En die rechten komen uit de natuur. Die komen niet van de mensen. Rechten, die zijn niet van de mensen om aan een ander te geven. Begrijp dat goed. En dat is ook heel erg occultic knowledge. Satanisten weten dit heel drommels goed. Daarom komen ze altijd van, je hebt een vrije wil. Maar ze zeggen vrije wil, maar ze dwingen nog steeds. Satanisch. Ja? Oké. Dus, er is een interne grote werk die plaats moet gaan vinden. Intern. Ja? Dus werk voortdurend aan jezelf, in de spiegel kijken en zeggen van, hey, dit is slecht. I'm not going to do that. I'm going to change. Ja? Dus het innerlijke grote werk, wacht even. Ja, dat is een hele goede Eva. Eva zegt, we geven heel vaak onze rechten weg door te stemmen. Dat is deels van het probleem. Mensen willen hun rechten, maar ook eigenlijk hun vrijheid. Want als je dan het sociale contract mee eens bent, met het sociale contract, want dat is wat je dan eigenlijk mee eens bent. Sommige mensen weten niet eens dat ze dan eens zijn met het sociale contract. Dit is hoe geniepig ze zijn, hoe erg het is. En dan zeggen ze, ja, je moet zelf weten, ja, dat klopt, maar ze geven het niet op school. Maar andere dingen die voor de regering wel voordelig is, die krijgen we wel op school. Oké? Maar het sociale contract is eigenlijk een contract die je dan ook een beetje van je vrijheid weggeeft. Je geeft weg je vrijheid en je krijgt zogenaamd veiligheid voor terug. Dat is onzin. Oké? Dus door het stemmen geef je ook je verantwoordelijkheid weg. Want mensen denken van, oh, het is aan iemand anders die verantwoordelijkheid. Terwijl de verantwoordelijkheid is van jezelf. Je kan niet iets doen en denken dat iemand anders moet betalen voor wat jij hebt gedaan. Het werkt niet zo. Oké? Dus je kan ook niet rondlopen en denken dat je dan gewoon dingen kan doen en dan dat er geen verantwoordelijkheid. Daarom is vrijheid met verantwoordelijkheid gepaard. Ja? Maar ze brengen het op een hele geniepige versie. Ze denken van ja, verantwoordelijkheid, want je moet allemaal dezelfde gaan doen. Nee, dat is niet hoe het moet gebeuren. Je verantwoordelijkheid is op het moment dat je iets doet, daar gaat het om, je acties onderneemt, dat je moet voor zorgen dat die acties niet een, pijn initieert bij een ander. Dat is het. Geen pijn. Dus je mag mensen niet pijn doen. Het initiëren van geweld. Het initiëren van pijn doen aan anderen. Mensen doodmaken. Dus je moet wel begrijpen, met kennis doe je dat. Wat er aan de hand is, voordat je dan, de stappen doet. Ja? Dus, er is ook een externe grote werk. Want
intern aan jezelf werken noemen ze grote werk. Dus als je dit term in het occulte tegenkomt, dan begrijp je wat het is. Het intern, zeg maar, de ego weghalen, verwijderen van de donkere kant van jezelf, et cetera, et cetera. Stoppen met in illusies te geloven. Dat is allemaal deel van het grote werk. Dus nu gaan we daadwerkelijk het occulte in. Daarom is dit een hele belangrijke show. En dan vervolgens krijg je dan de externe grote werk. Dat is dan daarbuiten. Oké? Want op het moment dat wij allemaal als persoon, ja, moreel zijn en fatsoenlijk handelen, dan collectief automatisch krijg je dit in onze maatschappij: moraliteit, vrede, liefde, voorspoed en vrijheid. Dus je hebt niemand nodig om jou te vertellen dat je fatsoen moet handelen. Dat is in principe wat er moet gaan gebeuren. Anders komen we keer op dezelfde punten weer. Dan komen we keer op Tweede Wereldoorlog. Dan komen we weer op de Tweede Wereldoorlog. En dan mensen willen geen oorlog hebben, toch? Ze willen niet pijn hebben. Ze willen niet droevig zijn. Oké? Nou, dan moet men beginnen fatsoen te handelen en moreel te zijn. En dat kan alleen maar als je dit begrijpt. Dus op scholen moeten ze dit gaan geven. En het is niet voor niks dat de satanisten niet willen dat je dan op school lessen krijgt over wat moreel is, ja of nee. Want dan verliezen ze hun macht. Oké? Want dat is eigenlijk een beetje het probleem die we nu hebben. Want waarom geven ze dat niet op school dan, moraliteit? Waarom kan ik, als ik dan rondloop op straat en ik heb een aantal vragen die ik ga stellen aan het einde van de show. Dat zijn ook in grotendeels de vragen die ik heel veel mensen vragen op straat. Ja, waarmee ik dan spontaan in gesprek kom. Oké, en die mij ook bepaalde vragen stellen. Dan vraag ik ze die vragen. Een van die vragen heb ik gegeven aan zondag op de show van Pika Pika ook. Dat is een van die vragen ook. Ja, maar ik heb ook meer van die vragen. Ik heb heel veel van die vragen zelfs. Die wij moeten bij stilstaan en over nadenken. Oké? Dus het externe is de cumulatieve inspanning van het ras. Van ons allemaal. Ja? Dan zal het ras ook collectief profiteren. Dus, als je aan jezelf werkt, dus bijvoorbeeld ik werk aan mezelf. Ik zal als persoon, als individu, de vrijheid die aan mij beloofd is ervaren. Ja? Want er zijn ook hogere wezens die werken. Oké? Je kan ze bijvoorbeeld engelen noemen. Kan me niks schelen, geef een beestje zijn naam. Maar er is een hogere orde van dingen. Oké? En dat is ook iets dat ik altijd tegen mensen zeg. Ik ben niet van die mensen die in extreme handelt. Want er is geen waarheid in twee valse uitersten. Twee valse extremen, is er geen waarheid erin. Ja? Ik ben nog religieus, nog atheïst. Ja? Dus dan gaan mensen helemaal van, oh, wat ben je dan? Er is een hogere macht, mensen. Er is een hogere macht in het universum, die het universum regeert eigenlijk. Ja? En de gedrag van mensen, eigenlijk kan ik zelf zeggen van alle wezens, ja, volgens die wet beoordeeld. En die wet is nobel. Het is geen slechte ding. Het is, ik noem het zelf een gids. Het vertelt je wat je wel en niet mag doen. Oké? En die wet is dan in de natuurwetten. Dat heb ik in de eerste sessie daarover gehad. Daarom heb je het als eerste gehad. Want dat is het fundament. Ja? En één daarvan is vrijheid. Absolute vrijheid. Ja? Dus, en de manier waarop dat wat kunnen weten, zeg maar, de wet kunnen weten, is een eigenlijk... Kijk. Het is een wetenschap, mensen. Het is geen geloofssysteem. Oké? Je moet weten. Niet geloven. Ik geloof niet. De enige wat je misschien, zeg ik van, de enige wat je misschien moet geloven, is in de start. Je moet geloven dat waarheid bestaat. Ja? Daarom gebruik ik het woord ook waarheid. Geloven dat de waarheid bestaat. Oké? Kennis komt door ware wetenschap. Dus het weten komt door ware wetenschap. Niet de gefinancierde wetenschap die we nu hebben. Die hebben we nu. Op dit moment. Ja? Want we krijgen alles naar buiten naar ons gegooid en we moeten maar geloven wat ze zeggen. Oké? Ook al de wetenschappers die dan
gefinancierd worden en die krijgen een bepaald resultaat, kunnen besluiten om die resultaat niet naar buiten te brengen, onder de mom van geen paniek te creëren naar buiten toe. Dat is altijd het geen paniek excuus. Ja? Nee, alle waarheden moeten naar buiten komen. Alles moet naar buiten komen en wij als mensen, wij moeten besluiten. Ja? Niet andere mensen voor ons besluiten. Dat is het probleem, want wij hebben op dit moment die verantwoordelijkheid, quote-unquote, aan de regering gegeven. Oké? Sorry voor dat, mensen. Sorry voor dat. Oké, dus de wetenschap die we tegenwoordig gebruiken is ook geen volledige wetenschap. Oké? Ware spiritualiteit is het pad van de wetenschapper. Dus op het moment dat je dan jezelf een soort van mysticus of wetenschapper noemt, dan moet je dan in de spiritualiteit erin gaan. Want zelf natuur, het woord natuur komt van het Egyptische woord natere. Ja? En natere betekent geestelijk. Dus natural law, natuurwetten, natuur, komt van het woord natere. Ja? Natural law betekent spiritual laws. Ja? Zo zie je, want de natuur en de geest zijn niet verschillend, mensen. Ja? Dit zijn de occulte kennis die voor ons verborgen werden. Wij denken dat het fysieke is anders dan het geestelijke. Dat is niet waar. Het fysieke is alleen maar de weerspiegeling van je geest. Dat is het alles. Dus het zijn gewoon fysieke wetten, natuurwetten. Oké? Maar ook geestelijke wetten. Ze noemen ze ook universele wetten. De wet van karma. Er zijn heel veel verschillende namen voor. Actie-reactie. Ja? Ze zeggen in de land der blinden is het land. In land is één oog de koning. Dat klopt. Oké? Dus wat ik altijd zeg is, hoe kan ik nu starten? Met mezelf, verbetering, ja? En stoppen anderen pijn te injecteren. Jij kan jouw tijd nemen om zelf te groeien. Zolang je in dat proces andere mensen niet pijn doet. Daar gaat het om. Initieert geen pijn aan anderen. Dat is like de gouden regel. Oké? Want een pijn aan anderen, dat is ook nog het mooie van het verhaal. Een pijn aan anderen is een pijn aan jezelf. En ook een pijn aan creatie. Dus als je je creatie kapot maakt, maak je jezelf kapot. Als je anderen kapot maakt, maak je jezelf ook kapot. Indirect. Het komt terug. Ja? Men denkt dat het niet zo is. Omdat men denkt op basis van wat de ego ons vertelt. Dat wij individuen zijn. En dat wij op een of andere manier iets verkeerd kunnen doen, zonder voor te betalen. Oké? Wat je gisteren verkeerd hebt gedaan, oké. Vandaag moet je starten met het goed doen. Goed handelen. Oké? Dus niemand pijn doen. Karma. Anna zegt karma. Klopt. Ja? Dus je moet het begrijpen. En je mag boos worden, mensen. Je mag boos worden. Luister. Ze hebben ons geprogrammeerd dat je niet boos bent. Ik ga een hele show maken. En ik ga het Rita vragen om het zeg maar uit te zenden. Ja, ik ga een hele show maken over. Ik ga het volgens mij heilige woede noemen. De heilige woede. Je mag boos worden. Want mensen tot slaaf maken. Bullying. Wat de regering nu aan het doen is bullying. Je doet niet wat ik wil, dus ik ga je laten zien hoeveel macht ik heb. Bullying. Dat soort dingen. Ja, dwingen. Dat zijn dingen waar je moet woedend worden. Je moet net als hulk. Je moet groen worden zelfs. Oké? En dan moet je dan met de man en macht tegenhouden. Op welke manier dan ook. Want dat gaat ons terugsturen, 2000 jaar terugsturen. In het verleden. We worden weer... Ja, het is een nieuwe vorm van apartheid. Zoals in Zuid-Afrika. Ja, deze dingen moet je woedend maken. We gaan terug in de tijd, mensen. Gekkigheid. Maar weet je waar mensen zich wel boos over worden? Dat als iemand iets idioot over hun zeggen. Want mijn hoe noem je dat? Mijn reputatie gaat kapot. Who cares about that? Daarom worden mensen dan tegenwoordig boos. Omdat je dan hun reputatie kapot maakt. Of ze worden boos omdat hun voetbalwedstrijd hun team niet heeft gewonnen. Ze gaan dan een hooligan spelen op straat. Ja? Daar gaan ze boos worden. Of omdat er iemand in het verkeerd iets
jou heeft, zeg maar, voor je kwam staan. Dat soort dingen gaan mensen woede worden. Maar woede worden dat we dan nu tot een slaafregime gaan? Nee, dat doen we niet, hè. Mensen zijn echt gewoon, mensen zijn erg mensen, echt serieus. Ja, dus ja, je moet echt inderdaad boos zijn. En letterlijk wat ik doe is nee zeggen. Dat is een woord, dat is zelf een occulte woord. Wij gebruiken het losjes, maar als je dan zeg maar in de vrijmetselaars, helemaal op de 33ste graad, een van de hoogste graden van de vrijmetselaar, heeft ook te maken met onze chakras, heeft ook te maken met de leeftijd van Jezus, al die dingen. Maar het punt is dat je dan 33 stappen naar boven moet gaan. Op het moment dat dat bereikt is, leren ze je een heel simpel woord. Het is gewoon nee zeggen. Omdat je dan vrij bent, je hebt een vrije wil. En die satanisten begrijpen dat. Hunzelf willen niet jou dwingen. Ze sturen hun minions om jou te dwingen. Zie je hoe het werkt? Ze sturen andere mensen die niet begrijpen hoe dit werkt, om jou te dwingen. Hun dwingen zelf niet, want ze begrijpen dat karma is a bitch. Hun begrijpen dat. Daarom moet de houding die je moet nemen is gewoon zeggen nee. Ik doe het niet, ik doe niet aan. Ik ga niemand dwingen omdat jij mij vertelt om te dwingen. Ik ga niemand vermoorden omdat jij zegt tegen mij om iemand te vermoorden. Dat ga ik niet doen. Zo zie je ook dat politie en militairen, die zijn mensen die uit balans zijn. Laat me het even daarbij houden. Oké? Dus ik krijg hier, if they as the superiors command us to regroup, we would massively fight back. So they are slowly instilling and blackmailing us to fight ourselves. En juist, Tiara, dit is het. Dit is dus mensen wat er aan de gaande is. Tiara heeft 100.000% gelijk. Ze zijn ons nu aan het verdelen en stommiteiten in de ene groep zaaien, zodat wij dan zeg maar verdeeld zijn. Dat is hetgene wat ze altijd hebben gedaan, want ze willen dat wij vergeten dat we één zijn. Dat willen ze, daarom is er altijd gevecht in huis, ja, in huis zelf. Moet je eens voorstellen, in je eigen familie misschien, ja. Kijk naar je eigen familie, ja. Kijk, mensen nu op dit moment bellen me op en zeggen van luister, ik heb zelf in mijn eigen familie, is er een soort van scheiding. De familie die wel gevaccineerd en de familie die niet gevaccineerd is. Is crazy. Oké? Dus dat is het eigenlijk. Dan kunnen ze aan het einde zeggen, maar we hebben dit of dat niet gezegd. Of juist. Ja, want ze willen jou sturen om het te doen. Ze willen dat de mensen het doen, zodat karma op jou komt en niet op hun. Dat wat je moet, en dan zijn 1% mensen, je kan gewoon nee zeggen. Dat is het probleem. Het probleem is de politie en de militairen die hun helpen. Dat is het probleem. Die mensen die dan met die immorele houding komen. Ja? Ja, en dan zegt Anna, in de Bijbel staat ook dat een man boos was met God. En dat mag. Het is ja, je mag boos zijn. Je mag zelf woedend zijn. Je mag alleen maar niet iemand anders pijn doen. Je mag wel zeggen, je mag jezelf wel verdedigen. Daar ben ik 100.000% mee eens. Dus iedereen mag zich, want op het moment dat er iets verkeerds wordt gedaan aan jouw lichaam, ja, zonder jouw toestemming, mag je met allerlei soorten, dan is de hele wet gelden niet meer. Het is off. Ja? Dus dan kan je tot het verste gaan die je moet gaan om jouw gezin en jouw leven te verdedigen. Een punt. Mensen denken, en dan zeg ik al, als je dan rondloopt, mensen doen die slechte dingen, hè, omdat ze denken, oh, politie gaat het fixen. En tegen de tijd dat de politie komt, ben ik al weg. Maar als ze dan weten, dat op het moment dat ze al niet bij jou komen, en dat jij nu met alle macht en kracht dat jezelf kan verdedigen en hun iets kan doen, ja, dan gaan mensen 2 keer nadenken voordat ze komen jou komen. Dat is het hem juist. Ze gaan jou indoctrineren en vertellen dat we hebben deze mensen nodig, de politie en de militairen, voor dat soort dingen. Het is onzin. Het is letterlijk onzin. Maar goed, we zitten nu eenmaal hier. Oké? Dus we willen, als een fatsoenlijke persoon is een levensondersteunend agent. Dus we houden van het leven. We houden het leven ook in stand te houden. Ja? We willen het leven niet kapot maken. Oké? Alles wat leeft, heeft recht om te leven. Dus besluit vandaag,
En dan elke dag daarna, dat je leven bewust gaat ondersteunen. Je gaat het niet kapot maken. Je gaat nee zeggen tegen gruwelijke daden, tegen het leven. Oké? Dus, maar wat ik je altijd zeg, en dit is wat ik nu eigenlijk met jullie bespreek, ik noem het eigenlijk ghetto spirituality. Ja? We gaan gewoon praten en de dingen noemen bij de naam en zeggen hoe het moet gezegd worden, zodat je begrijpt. Dat lijkt alsof we in de ghetto zijn. Ja? Dat je wel gewoon dingen gewoon bespreekt en iedereen begrijpt waarover het gaat. Oké? Dus ga niet in echte spiritualiteit laat je niet zweven. Het is niet alleen maar mediteren. Want ik zeg altijd, de meditatie is naar binnen gaan, informatie halen. Zodat je je gedrag kan aanpassen. Zodat de reflectie daarbuiten beter wordt. Dat is echte spiritualiteit. Oké? Even zeg je dat de mensen van de politie en het leger zijn ervan overtuigd dat ze orde brengen en goede doen. Als je ze vraagt waarom, is het antwoord, ik doe gewoon mijn werk. Dat klopt. Dat is inderdaad iets. Dankjewel even voor dat stukje. De militairen en de politie, die zijn bereid om immorele daden te doen. En dan vervolgens vraag je, waarom doe je dat? Ja, ik doe gewoon mijn werk. Ik heb ook familie thuis om te... Sorry hoor, ik had een 7 jaar, als het niet meer is, van armoede. Ja? En als ik het kan en ik krijg eten elke dag, kan iedereen. En al mijn kinderen, iedereen is uiteindelijk nog steeds kunnen eten. Hoe je het omdraait, hoe je het wil zeggen en hoe je het wil zetten en hoe je het wil maken. Maakt niet uit. En als er niet iemand is om jouw kinderen eten te geven, zal de universum ervoor zorgen dat je kinderen eten krijgt. Doesn't matter. Het punt is niet dat er is niet één persoon nodig om iets te laten, om zeg maar, jou eten te geven, politieman of legeragent. Ja? Dus besluit om moreel te zijn. Dat is het. Ja? En dan zorg je voor ook dat jij niet pijn en lijdt. Want dat is het om jou. Je krijgt je orders. Daarom is order volgen niet gezond. Het is zelfs evil. Het is kwaad. Orders volgen zonder je gedachten. Zonder je jezelf zonder zelf onderscheid te maken van wat waar is en niet waar is. Zeg maar. Is kwaad. Daarom, je mag niet lui zijn in dit verhaal. Oké? Anna zegt, een beul is een geblindeerde moordenaar. Vroeger was het, ja, het is inderdaad, wordt normaal als die beul doordraait en dan wordt hij ook afgemaakt. Een politie heeft geen beroep. Het is geen beroep. Nee, dat klopt. Het is het volgen van orde van een hoge. En die hogere persoon die jou hebt gestuurd om andere mensen te dwingen, die krijgt niet direct die karma die jij krijgt. Want dat is het hem juist. Als wij die pijn en die lijden willen stoppen, moeten we met dit soort dingen stoppen. Er is geen keuze. Er is geen keuze. En dan moeten we dan onze vrijheid echt gaan kijken en nog een keer kijken. Dus wat ik zeg altijd, ghetto spirituality, my friends. Hou je voeten op de grond. Ja? Kijk waarom je heen gebeurt. Ja? En wees een agent van leven. Een agent die dan het verschil maakt. Daar gaan we naartoe. Daar moeten we naartoe gaan. Oké? Jij moet persoonlijk hemel op aarde brengen. Niet hel op aarde. Dus ook de mensen die bijvoorbeeld voor de regering werken. Ik zeg altijd voor de mensen die voor de regering werken, zoek iets anders. Doe iets anders. Ja, want er is genoeg werk. Ik ben al bijna 10 jaar thuis, mensen. 10 jaar. Oké? En ik heb elke dag eten. Ik heb zelfs een computer. Want anders kon ik niet met jullie praten. Dus het is niet zo dat je arm wordt. Dat is een leugen. Ja? En zet de universum of laten we zeggen God ook niet in een hokje. Oh, God kan niks anders dan dat baan voor me krijgen. Nee, dat is niet waar. Oké? Dus doe iets anders. Maar ondersteun immoraliteit niet. Dat is het. Wat je gisteren hebt gedaan, kan me niks schelen. Wat je vandaag gaat doen, dat moet een verschil maken. Oké? Dus, maar mensen, ik heb de afgelopen periode heb ik eigenlijk heel stiekempjes de principes van Ma'at besproken. En ik ga je vertellen, want het is een Egyptische godin, ja, die van waarheid, gerechtigheid, evenwicht en vooral orde. Ja? En dan volgen ze al de verhalen van de Egyptenaren, want ik vind de Egyptische verhalen best wel leuk. Ja?
moest iedereen na de dood, ja, van het lichaam door de haal des oordeels gaan. Ja, het is een verhaal, oké? Het is niet letterlijk, het is door de haal des oordeels. En waar het hart van een persoon, ja, op een weegschaal werd gewogen tegen de veer. Ja, de veer van waarheid. Dat is een hele analogische verhaal. Dus je hebt dan, ik heb hem hier volgens mij, laten we even kijken. Dit is het. Ja, je hebt hier het hart van de persoon. Dit is Anubis trouwens, dit is dan de god van de dood. Dus wanneer je dood bent, dan krijg je Anubis als eerste bij de haal des oordeels. En hij gaat dan zeg maar wegen met de weegschaal. Samen met, zeg maar, met de waarheid van Ma'at. Met de waarheid. Hij gaat het wegen met de waarheid. Ja? Waar Ma'at zeg maar uitgedrukt wordt. Dus aan het einde van de show schreef ik ook heel vaak Kroma'at. Oké, de waarheid zal zijn. Dus Ma'at is een godin van de Egyptenaren. Oké, dus dan zie je hier, daar zie je dan zeg maar het hart en dan zie je hier het veertje. Het veertje is de waarheid. Want de waarheid, weet je waarom de waarheid een veer is? En dit is wat ik zo mooi vind van de Egyptenaren. Want de waarheid is simpel. Het is niet zo ingewikkeld. Dus op het moment dat er zoveel ingewikkelde dingen gebeuren, dan weet je per definitie dat het niet waar is. Dit is ook zo simpel is het om leugens te onderscheppen. Heel vaak. En het vraagt soms wel oefenen. Want sommige mensen komen en kunnen heel goed liegen. Maar heel vaak kan je het onderscheppen. Want de waarheid is altijd simpel. Fijne avond, dag Chaya. Hoe gaat het? Ja? En de hogere leiders, dit is een hele goede Eva. Eva zegt de hogere leiders noemen de politie hun honden. Eigenlijk zelfs de satanisten noemen dat. Dat weet ik ook uit ervaring. Ja? Want ik persoonlijk ken ik zelf een ex-satanistische priester. Daarom weet ik heel veel van deze dingen ook trouwens. Oké? Ken ik een ex-satanistische priester. En waarvan ik ook heel veel informatie van heb gekregen. Dat ook nog eens een keertje. En die persoon die vertelde me, wanneer er zeg maar een soort van rituelen zijn tussen hun bij wijze van spreken. Dan worden de polities hun honden genoemd. Hun honden en hun varkens. Letterlijk. Letterlijk. Hun honden en hun varkens. En ik denk dat daardoor ook op straat, ja, dan krijg je van tussen die jongens, de polities worden ook honden en varkens genoemd. In Nederland weet ik zeker dat ze ook varkens worden genoemd. Ja, want die satanisten die noemen dat ook zo. Oké? Want het is gewoon onmogelijk dat je iemand krijgt die niet in staat is om goed en kwaad te onderscheiden. En gewoon zelf kan nadenken dat wat hij aan het doen is, immoreel is. Oké? Dus dan en ik weet het. Er komen heel veel vragen. Hoe behouden we orde? Hoe krijgen we dan, als iets gebeurt, wie moeten we dan bellen? Nou, niemand. Als iets gebeurt, hoef je niemand te bellen. Want als iets gebeurt, ja. Als wij moreel samen, dat is het punt. We kunnen niet van de ene andere dag dit doen, hè mensen. Het is een proces. Maar het punt is, we gaan de verkeerde kant op. We zijn nu aan de richting van slavernij aan het gaan. Oké? We moeten aan de richting van absolute vrijheid gaan. Ja? En dat neemt hetzelfde als je zegt van, oké, je bent vleeseter. Uiteindelijk, want wat dieren vermoorden, is ook het leven nemen, het leven tegen het leven gaan. Ja? Dit is een gevoelige knopje die ik nu aan het drukken ben. Ja? Maar ik vraag aan niemand om van de ene andere dag vegetarisch te worden. Het heeft mij 7 jaar geduurd, mensen. Oké? So, it is impossible. Je kan niet aan het einde van het jaar zeggen van, volgend jaar word ik in 1 keer vegetarisch. Nee, het is een proces. Naar de vrijheid, absolute vrijheid is ook een proces. Maar we gaan niet zo beginnen. Dit is niet de manier hoe wij het nu ervaren op dit moment, is niet de manier. Oké? Dus je moet richting gaan naar vrijheid. Dus uiteindelijk, wat de mensen die zogenaamd nu in de regering zitten, die moeten beetje bij beetje hun eigen baan eigenlijk obsolet maken. Ik zou zelf willen, want in principe, de regering zelf heeft zoiets van, laat dat meteen vallen. Want het is een corrupte boel daar. Overal, ook in Nederland, ook op de eilanden. In Nederland kunnen ze het misschien beter bedekken.
Ja? Maar ga mij niet vertellen dat Nederland zo geweldig heilig is. Oké? Mij krijg je niet daar. Absoluut niet. Oké? Dus, ja, ik ben heel diep ingegaan. Oké, dat is echt... Chaya, geen probleem hoor, het is goed. Maar ik heb deze vragen voor jullie mensen. Ik heb deze vragen, want dit gaat ook vertellen aan jezelf hoe fatsoenlijk je zelf bent, of zelfs hoe moreel je zelf bent. Jij. Want het gaat niet om mij. Ik ben bezig met mezelf. Iedereen zijn eigen pad. Oké? Dus, kijk hiernaar. Ja, Anna, ik kan nog dieper hoor trouwens. Anna zegt, ik ben heel diep ingegaan. Anna, ik kan nog dieper ingaan hoor. Dus, maar ik wil dat iedereen dit, want dit is dan de vragen die je met je hart moet gaan over nadenken. Oké? Nummer 1. Heb je begrepen wat natuurwetten zijn? Dat is de eerste vraag. Ja? Wat zijn natuurwetten? Nummer 2. Bestaat waarheid? Oké? Bestaat waarheid. Nummer 3. Is waarheid voor iedereen hetzelfde? Of is waarheid voor ieder anders? En ik hoop dat jullie deze vragen nu wel kunnen beantwoorden. Want dat is de hele essentie van de 6 weken hiervoor. Oké? Dus is waarheid voor iedereen hetzelfde? Of is het iets dat iedereen bepaalt? Ja? Zijn die persoonlijke overtuigingen belangrijk om te bepalen wat waar is? Ja? Dus wat je in gelooft, is belangrijk. Ja? Om te bepalen wat waar is. Ja? Is er een verschil tussen goed gedrag en verkeerd gedrag? Ik hoop dat ik duidelijk was genoeg. Is moraliteit objectief en universeel? Of is moraliteit subjectief voor elk individu? Mensen, dit heb ik ook gevraagd aan dit vraag ik continu aan mensen. Oké? Dus, want als je dit soort vragen niet kan beantwoorden, dan ben je eigenlijk klaar om gemanipuleerd te worden. Ze gaan je manipuleren op een of andere manier. Want er zal dan iets zijn dat je dan zegt, oh man, en dan ga je toch doen wat ze van je vragen. Ja? Hebben mensen een vrije wil? Dat is heel belangrijk. Zelfs wetenschappers zijn bezig om ons te vertellen dat we geen vrije wil hebben. Gevaarlijk. Want het is dan, de satanisten willen gewoon dat jij gelooft dat je geen vrije wil hebt, zodat je dan gewoon orders volgt van hun. Dus wees voorzichtig. Hebben mensen rechten? Ook iets dat ze dan proberen te vertellen, dat je geen rechten hebt. Maar dit verhaal, dit is het leuke. Meeste mensen zeggen wel ja, mensen hebben rechten. Heel veel zeggen wel ja, en maar vrije wil zeggen ze nee. Maar die twee zijn samen. Zo zie je ook ze zijn niet bewust, ze zijn confused, ze zijn in de war. Ja? Waar komen mensen rechten vandaan? Heb ik vandaag verteld. En dan dit is een belangrijke. Is de overheid echt en legitiem? Is de regering in de natuur, in daadwerkelijke realiteit, is het echt? Ja? Ik praat niet, wat we zien is het gevolg van een geloofssysteem die we hebben. Maar bestaat het echt? Oké? En is het ook legitiem? En als je zegt van ja, het bestaat, of nee, het bestaat niet. Is het legitiem? Ja? Mag het überhaupt bestaan? Dat is dan de vraag. Is de overheid nodig om chaos te voorkomen? Ja? Mooi hè? Ik kan je wel een paar van die dingen antwoorden. Ik kan je zeggen, is de overheid legitiem? Nee, het is niet legitiem. Ja? Dat is mijn standpunt erover. Het is niet legitiem. Het is was nooit zo, zal ook nooit zo zijn. Want je kan nooit jouw verantwoordelijkheid wegstemmen. Dat kan nooit. Gaat nooit gebeuren. Daarom die kijkt naar jouw gedrag en wat jij doet. Nu, op dit moment. Punt. Klaar, basta, einde verhaal. Oké, dus dan heb je dan geen regering nodig. En chaos, we hebben nu chaos door de regering. Door de overheid. De overheid is de stichter van chaos. Oké? Kijk om ons heen. Dat is niet orde hoor. Orde heeft een is vrijheid in verwerkt. Oké? En ik kan je zelf zeggen, in orde, dus ook in vrijheid, is veiligheid beter gegarandeerd ook. Oké? Want heel vaak komen politie en de militairen pas later, wanneer het al gebeurd is. In fact, ik kan je verhalen vertellen van politie die zeggen, laat ze maar elkaar eerst afschieten. En dan als ze klaar zijn, dan gaan we pas. Ja, die heb je ook.
Ja? Nou, dit is belangrijk. Is belastingheffing door een overheid legitiem? Ja, ik denk dat ik dit al heb geantwoord tussen jullie. Daarom heb ik die vragen hier gezet, want ik heb het al min of meer besproken. En de antwoord is nee, het is niet legitiem. Want het is stelen. En stelen is het initiëren van een kwaad gedrag naar een ander toe. Ja? Want je steelt. Ik heb niet gezegd dat je in mijn zak mag komen. Oké? En dit proberen ze ook over te brengen alsof je dan geen andere keuze hebt. Natuurlijk heb je keuze. Iedereen heeft keuzes. Ja? Ze proberen te indoctrineren dat je dat moet doen en het is noodzakelijk. Onzin. Oké? Dus je moet niet lui zijn en beginnen te denken naar de oplossing. We hebben tegenwoordig technologie. Maar technologie tegenwoordig wordt gebruikt om ons nog slaver te maken. Maar technologie kan gebruikt worden om ons nog vrijer te maken. Oké? Dus is belasting. En trouwens, je hebt niemand nodig. Dus je hebt niemand nodig om die technologie überhaupt. In het begin heb je programmeurs nodig. Heb je materiaal nodig. Maar eenmaal het werkt, dan kan je het vrijwel automatisch doen. En wij kunnen gaan genieten van een vrije leven. Ja? En dan kan je alleen maar onderhouden en dingen gewoon in stand houden. Vrijheid in stand houden. Ja? Dus is de Belastingdienst door de overheid nodig? Dat is nog even een vraag. De vraag, dit is Mahat trouwens mensen. Dit is Mahat. Ja? En dit is belangrijk. Is het opvolgen van bevelen. Zoals het gebeurt bij politie en leger. Ja? Een deugdzame menselijke eigenschap. Dus als je politie of een militair bent. Moet ik jou zien alsof een soort van held? Is dat hoe wij ze moeten gaan zien? Denk na. Hebben mensen, ik zeg nee. Ik geef je meteen de antwoord. Ik zeg, er zijn de meest immorele mensen die rondlopen op aarde. Oké? Hebben mensen het recht om zich met fysiek geweld tegen agressie te verdedigen? Dus, andere woorden, mag je jezelf verdedigen. Ze hebben je geleerd op school dat je dat niet mag doen. Dat je de politie moet bellen. Ja? Ik zeg, nee, verdedig jezelf. Dit is een goeie. Zijn drugswetten legitiem en noodzakelijk? Denk na. Want dit zijn gevoelige puntjes die ik aan het drukken ben. Of hebben mensen het recht, omdat het hun eigen lichaam is, ja? Ja? Erin te stoppen wat ze willen. Je bent wel natuurlijk bepaalde drugs die veroorzaken te veel schadelijk en je maakt je dood. Ja? Maar het is nog steeds jouw eigendom. Je lichaam is van jouw mensen. Daarom heb je ook een vrije wil. Dit zijn de dingen die je leert in het occultisme. Die heel veel mensen niet begrijpen. Je lichaam is van jou. Daarom praten ze over niet dwingen. De satanisten komen, we gaan niet dwingen hoor. Maar toch proberen ze je te manipuleren. Zodat je uit je vrije wil toch doen wat ze willen. Dat ook een vorm is van manipulatie en dwingen trouwens. Maar goed, oké? Dus zijn rijbewijzen, paspoorten, legitiem en noodzakelijk? Ja? Of is reizen zonder vergunning een recht? Mag ik gaan reizen? Mag jij de wereld gaan? Is de wereld van iemand? Als je dood bent, neem je het mee. Voor wie is de wereld? Is van de mensheid. Deze dingen... wie zegt dat Nederland dit stukje is? En klaar. Laten we kijken. Zo, dit stukje is klaar. Dit zijn streepjes die je hebt gekregen op Atlas. Die dingen bestaan niet eens. Als God naar de wereld kijkt, dan ziet hij niet Nederland, Amerika, Curaçao, Bonaire. Dat hebben mensen gemaakt. Het is hier gebeurd. Illusie. De Matrix. Pajarito. Ja? Ja. Florentia, je hebt het helemaal. Het is jouw lichaam en je doet ermee wat je wil. Zolang je niet iemand anders pijn doet. Daar gaat het om. Het is heel simpel mensen. Heel simpel. Ja, en ik ga een beetje eindigen hier. Ja, en dit is een hele leuke. Als een overheidswet een handeling verbiedt. Dus hij verbiedt je om iets te doen. Die geen schade toebrengt aan iemand anders. Dus hij verbiedt je om iets te doen, maar het doet geen schade aan een ander. Ja? Zijn mensen dan verplicht om de wet nog steeds te gehoorzamen? Ik zou zeggen nee. Oké? En dat is het dan juist. Want jouw gedrag is niet afhankelijk van wat de regering zegt.
Je moet niet bang zijn voor de regering, voor de politie en zelfs niet voor de militairen. Wees bang voor natuurwetten. Als je bang wil zijn. Ja? Of voor karma. Noem het dan karma. Of noem het de naam wat je wil. Ja? Wat is een goed mens en ben jij een goed mens? Ja? Ze zijn harde, maar essentiële vragen die iedereen moet aan zichzelf stellen. Oké? Want iedereen zegt dat ze goede mensen zijn. Maar als je dit soort dingen, dit soort agenda's ondersteunt, nou, nieuwsflash, je bent geen goede persoon. Oké? En dan moet je dan weten wat een goed persoon is. Goede mensen zijn fatsoenlijke mensen en ze handelen juist. Volgens natuurwetten, in harmonie, ja, begrijpen dat ze niks kunnen vragen, dat ze zelf niet bereid zijn om te geven. Oké? Dat zijn goede mensen. Dus met andere woorden, waar we naartoe moeten gaan is dit soort basiswaarheden aan onze kinderen leren, basiswaarheden aan iedereen overbrengen. Zodat mensen uit die illusie komen en weten dat we allemaal vrij zijn en eigenlijk zelfs soevereine mensen zijn. Dat wij, zeg maar, oosten wat we zaaien. Dus wat je zaait, dan ga je dan oosten. Dat wij, zeg maar, mensen zijn die eigenlijk in vrijheid het recht hebben zelfs om te ervaren. Om waarheid te kennen en te begrijpen. En dus we hebben onze eigen pad. Oké? Hiermee wil ik dan, zeg maar, de lange uitleg doen. Anne, een lichaam vol met drugs is een persoon die ademhaalt en weet niet eens wat hij zei op aarde is. Dus geen fatsoen. Ja, dat klopt. Maar Anna, maar het punt dat ik wel wil maken is, ja, want Anna zegt van, als je te veel drugs neemt, dan weet je niet eens dat je dan bestaat. Dat kan kloppen. Maar het punt dat we wil maken is, het is wel die persoon zijn lichaam. Het is een lichaam. En hoe je het keert omdraait. En als die persoon zichzelf heeft besloten om zichzelf pijn te doen, ja, dat is een andere, dat zou ik ook zelf zeggen dat het niet fatsoenlijk is. Maar het is nog steeds niet iemand die een ander pijn doet. Want dat is het belangrijkste in dit hele verhaal. Geen ander pijn doen. Oké? Dus, en ook dus niet dwingen en ook niet stelen en dat soort dingen. Dus die persoon moet zelf bewust worden dat wat hij aan het doen is, of wat hij zei aan het doen is, zijn lichaam aan het schade is. Het probleem dat je hebt is dat als iemand niet wil stoppen, ja, dan krijg je hem ook niet ervan af. Ook al stop je het in van alle soorten medicaties geeft of alle soorten plekken. Het gaat niet gebeuren, want het moet nog steeds van binnenuit komen. Dus, omdat je lichaam de eigendom is van de grotere ikken. En als de grotere ikken niet leiding neemt en de ego blijft daar en de slachtoffer, je blijft de slachtofferhouding houden, dan gaat het nooit gebeuren. Sommige mensen willen gewoon niet stoppen, hè? Dus je moet en dan moet je dat gewoon respecteren. Ja? Wat je kan doen is zeggen van, ook die mensen wil ik niet in mijn buurt hebben. Prima, dan heb je nog steeds niemand pijn gedaan. Oké? Dus dat is iets wat we moeten begrijpen. Dus wees en doe met het besef dat er niets is behalve het goddelijkheid. Oké? Dus we zijn deel ook van het goddelijke. Ja, de wereld is deel van het goddelijke. Het universum is deel van, alles is deel van het goddelijke. Dus wees en doe met dat besef. Oké? Daarom handel je altijd juist. Ja? Want in feite zijn we allemaal één en hetzelfde. Hoewel uitgedrukt op dit fysieke niveau als velen. Vandaar het gouden regel van het leven. Doe een ander niet aan wat je niet wil dat jou wordt aangedaan. Oké? Dus fatsoen is een simpel idee dat we samenwerken, deel zijn met het geheel en juist moeten handelen. Moreel dus zijn. Ja? Wij begrijpen dat we één zijn. Het is een kwaliteit van een mens om te begrijpen dat pijn van de ene is pijn van een ander. Het moet deel uitmaken van ons morele kompas. Dit is de reden waarom ik dit doe, mensen. Want ik ben aan het beseffen nu van, luister, we moeten eigenlijk, want ik weet dat mensen soms heel veel vragen hebben. En ik wil die vragen gaan beantwoorden nu. Oké? Dus eigen pad, dat wordt dat voor bedoeld. Volgende week, mensen, nogmaals, Matt Landman. Met die verhaal van de chemtrails, van Franking Sky, documentaire. Hij heeft gehad over de chemtrails die in Nederland ook
op dit moment, volgens mij, elke dag zie je dat zeg maar in de lucht. Ik heb hem vanaf toen ik in Nederland woonde, heb ik de chemtrails gezien daar. Ik vroeg me altijd af, oh ja, het zijn maar gewoon dus de jetstralingen zijn dat. Dus geen probleem, maar het blijkt meer dan dat te zijn. Dus dan gaat Matt Landman ons wijzer maken daarin. Hij is een activist ook. Hij probeert zeg maar ook naar buiten te komen om mensen te informeren. Volgens mij is hij ook bezig met regeringen en dat soort dingen. Dus we hebben Matt volgende week in de show, mensen. Ja, Florenz, daarom doet niemand kwaad. Heel goed. Ja, een gedrogeerde persoon kan niet eens nadenken. Dus die handelt ook niet normaal. Een ziekelijke geest. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar Anna, nog steeds, het is een lichaam. Ja, en je kan er wel proberen te helpen, maar je kan niemand helpen die zichzelf niet wil helpen. Daarom zeg ik ook, ik kan niemand wakker maken. Want als mensen niet wakker willen worden, dan kan je ze ook nooit wakker maken. Maar dan krijg je dan cognitieve dissonantie. Ze zien de waarheid wel, maar ze geloven iets anders of ze doen iets anders. Oké? Mensen, het was mij een genoegen. Het was leuk al deze weken. We gaan volgende week nog Matt krijgen. En dan gaan we met seizoen 2 verder. En dat is, als het niet goed is, volgend jaar. Maar ik ga kijken als ik in tussentijd kleine en leuke uitzendingen voor jullie kan maken. Dus dat ga ik samen bespreken met het team. En ik laat jullie dan zeg maar zo snel mogelijk weten. Verwacht een reclamespotje van Matt Landman. Voor volgende week. Verwacht die ook. En we gaan gezellig volgende week verder. Ik hoop dat jullie heel veel hebben geleerd de afgelopen tijd. Ja, ga terug naar de lessen. Als je iets hebt begrepen, je kan altijd een e-mail sturen naar het team toe. En ik zal mijn best doen om het te beantwoorden. We gaan proberen ook in het volgende seizoen mogelijk te maken om te bellen. Maar dat moeten we nog, die infrastructuur moeten we nog waarmaken. Dus we gaan dat echt proberen. We hebben nog een paar maanden ervoor. En waarbij je ook kan inbellen en hopelijk volgende week ook... volgende week zie ik jullie weer. Deel met zoveel mogelijk mensen die je kent. Ook de programma's van Pika Pika en ook van Eigen Pad. Deel zoveel mogelijk mensen. Ze noemen dat caring, sharing is caring. Oké? Dus delen is lief, zeggen ze in het Nederlands. Oké? Dus ga dat doen. Deel dit met zoveel mogelijk mensen. Want we moeten Curaçao, Nederland en uiteindelijk de wereld, die moet dan moreel worden. Fatsoen, handelen. Mensen, bedankt voor alles. Dag Anna. En tot de volgende week weer met Matt Landman. Dag mensen.